Wat als je volledige inhuurproces van aanvraag tot betaling centraal en strak geregeld wordt, zonder dat jij de controle verliest? Dat is MSP. Wij beheren jouw gehele flexibele schil. Je krijgt één centraal proces, één contractmodel en één dashboard met alle data. Wij bieden volledige toegang tot de arbeidsmarkt en nemen bij een succesvolle match het volledige proces uit handen. Van tariefonderhandelingen en contractmanagement tot compliance checks, onboarding, verlengingen en facturatie. Via een vendor management systeem zie je real-time status updates, lopende aanvragen, doorlooptijden, leveranciersprestaties en kosten. Jij behoudt de regie. Leveranciers kunnen blijven meedoen, maar dan in een transparant en eerlijk speelveld. Zo krijg jij grip op kwaliteit, snelheid en kosten, terwijl wij zorgen voor een soepel, compliant en schaalbaar proces.